We gaan erover praten met Alexander Pechtold en Emiel Roemer. Er is morgen een debat in de Tweede Kamer, preluderend op de Eurotop van zondag. Tenminste, wij wisten niet helemaal zeker. Gaat het eigenlijk wel door, meneer Roemer, morgen? Ja, dat is even de vraag. Er is vandaag koortsachtig met veel partijen overlegd. Want ik meen 5 of 6 partijen die zitten om morgen nu te debatteren. Omdat de Europese top ook nog woensdag een avond of een dag kent. Maar dat leek mij echt. Als dat morgen niet doorgaat, vind ik dat gewoon weg schandalig. Ja, maar u houdt er rekening mee dat het morgen niet doorgaat? Nou, ja, je weet het in de politiek nooit. Er was een meerderheid om het niet door te laten gaan. Ik heb vandaag de voorzitter laten weten dat ik dat echt niet zou accepteren. Ik vind, als zondag is er al een Europese top. En ik wil weten met welke boodschap Rutte naar die Europese top gaat. Wat gaat hij dan namens Nederland, namens mij en namens jullie allemaal? Ja. Wat gaat hij daar bepleiten? Ja. En dan ga ik niet zitten wachten tot dinsdag. Volgens mij gaat het door. Alle fracties hebben iedereen teruggeroepen. Fractievoorzitters, een deel daarvan waren op de fractiereis naar het Koninkrijk, naar de voormalig Nederlandse Antillen en Aruba. Die zijn ook allemaal terug. Dus volgens mij gaat het door. En we zullen van de week nog wel een keer erover praten. Heeft het eigenlijk zin dat u daarover debatteert? Dat klinkt nou een beetje natuurlijk. Flauw. Maar wat is de invloed van Nederland op het proces? Nou, omdat je ziet, we zitten nu al een tijdje in die twee koplampen te staren. En die heten Sarkozy en Merkel. Ja. En die zijn de boel aan het naar hun hand zetten. Nederland heeft de afgelopen tijd een belangrijke bijdrage gedaan door te zeggen, we moeten niet alleen zorgen dat het Griekse probleem wordt opgelost, dat we de banken aanpakken, dat we het noodfonds, dat we dat waarmee gaan doen. Maar het allerbelangrijkste is dat we in Europa gaan voorkomen dat dit nog een keer gebeurt. Dat we regels in Brussel gaan maken die zorgen dat landen aan hun begroting, aan hun staatsschuld en aan andere dingen worden gehouden. Daar loopt Nederland in voorop. En Nederland als een van de founding fathers van Europa, een van de 6 starters, zou wat mij betreft daar aan de bal moeten blijven. Maar we zagen Rutte de afgelopen weken, de premier, die zagen we bij Sarkozy langsgaan en bij Merkel langsgaan. We krijgen de indruk dat hij ook in die koplampen zit te kijken en vervolgens de weg volgt die koplampen aangeven. Laat ik hem een beetje verdedigen. Misschien terecht ook, daar gaat het niet om. Maar de plaatjes zijn mooi, maar hij heeft ook een belangrijke boodschap. Namelijk, zorg dat niet zo. De Fransen en de Duitsers zijn historisch altijd bezig het onderling te regelen. Hebben ze ook belangen bij. Ook dadelijk bij de oplossen van Griekenland. Mm-hmm. En wat Nederland nu zegt, D66 en GroenLinks hebben daar een motie ingediend van zorg dat er een sterke commissaris komt die dadelijk wat kan. En met dat verhaal moet hij nou langs de Europese hoofdsteden. Ja. Nou, kijk, de vraag of het belangrijk is dat we debatteren. Ja, natuurlijk is het belangrijk, want thuis op de bank zitten, dan gebeurt er in ieder geval niks. Nee. Kijk, en die plaatjes dat hij ergens naartoe gaat. We weten natuurlijk dat de invloed van Nederland erg laag is en dat iedereen naar Duitsland en Frankrijk zit te kijken. Maar waar ze het eigenlijk nu vooral over hebben, is dat ze elkaar zitten aan te staren wat er in Europa moet gebeuren, terwijl dat het grote probleem helemaal niet is. Het grote probleem waar we nu mee zitten te kampen is een groot probleem op de financiële markt en met de bankensector. Eigenlijk al vanaf de jaren 80, 90, waar de banken en het hele financiële sector vrij spel hebben gekregen om risico's te nemen. Dat heeft ervoor gezorgd dat we nu in enorme grote problemen komen. En dan kunnen we wel, weet ik wat voor instituten in Europa optuigen die allemaal bijna of helemaal zelfs ondemocratisch zijn. We kunnen van alles gaan afspreken. Maar als die financiële sector niet echt nu hard aangepakt wordt en gezorgd wordt dat daar de problemen nu eens opgelost worden, dan kunnen we tot Sint-Jutemus doorgaan. We kunnen zelfs een noodfonds tot 2000 miljard, dat gaat het allemaal niet redden. Dat gaat het niet worden. Maar dus wel als misschien, zoals meneer Pechtold Rutte citeert, een begrotingscommissaris komt. Ik geloof dat het idee van Rutte zelf is, die toezit. Hij heeft wat steun nodig gehad om tot dat inzicht te komen. Oh, van u? We hebben als Kamer, maar dat is het voordeel van een minderheidskabinet wat geen buitenlands beleid heeft. En dat dit kabinet heeft een paragraafje Israël en verder houdt het op. Dus we hebben als Kamer al heel vroeg gezegd van de zomer hebben we over die Griekse deal gesproken, over dat eventuele onderpand en al die dingen. Toen hebben we als Kamer gezegd, zorg nou dat je vooruit gaat en dat je zo'n commissaris, die is namelijk ook, en dat zal Roemer met me eens zijn, democratisch afrekenbaar, in tegenstelling tot al die raden waar je als politici... Nee, ik zie hem zeker geen ja-knikken. Kijk, laten we het even terugpakken. Dat moet even gezegd worden. Die hele euro die had eigenlijk nooit moeten zijn. 10 jaar geleden is die euro ingevoerd, terwijl Europa er helemaal niet klaar voor was. Tegen alle adviezen in moest en zou dat doorgedrukt worden en er moest in Europa een euro komen. We zien nu alle gevolgen. Als wij in 2008 bijvoorbeeld of daarna zo'n eurocommissaris of een instituut hadden gehad,
dan had hij echt niet voorkomen dat Ierland of Portugal of Spanje in de problemen waren gekomen. Jawel. Helemaal niet, want dat waren landen die hadden zelfs een begrotingsoverschot. Spanje had zelfs een begrotingsoverschot. Klopt. Landen die in de problemen zaten volgens de 3% begrotingstekort waren Frankrijk en Duitsland. En dat zijn nou niet de landen die dan met economisch in de problemen zaten. Roemer heeft dus het is gewoon een onzinverhaal. Roemer heeft gelijk. Nou, laten we elkaar nou niet met onzin. Roemer heeft gelijk. Als het is niet de oplossing. Roemer heeft gelijk als het gaat dat banken, financiële instellingen, dat hebben we in 2008 gezien, hè, dat opeens vanuit Amerika vervuilde hypotheekpakketten hier de boel in de war schopten. Dat is een deel van het probleem. Maar daarnaast zijn wij als overheden, hebben we ook een probleem. Te grote staatsschuld, te groot begrotingstekort. Dat is een deel van het probleem. Maar wat je ook bijvoorbeeld ziet, is dat je inderdaad een te grote financiële sector kan hebben. Als Ierland gehad heeft. Hè. Er was verder niks met de economie mis, maar die had een te grote financiële sector. Nederland zou op den duur bijvoorbeeld gevoelig kunnen zijn, omdat wij met z'n allen meer dan 600 miljard aan hypotheekschuld hebben. We hebben geen huizen, nee, we hebben onderpand bij de bank. Als nou een commissaris, en dat is een idee wat ik steun en waarmee Rutte mee naar voren moet, een commissaris in Europa, afrekenbaar door de politiek, als die landen kan houden aan de staatsschuld, aan de begrotingstekorten en aan dit soort wat dan heet macro-economische onevenwichtigheden, dat zijn de banken en dat is bijvoorbeeld de vastgoedsector, dan kunnen we in Europa eindelijk afmaken waar we aan begonnen zijn. Want als ik nog even kort mag, Nederland en Europa zijn begonnen natuurlijk aan de economieën en de munten aan elkaar te verbinden. En dit is eigenlijk de laatste slag. Wel een van de moeilijkste, niet populair, maar nodig. Nee, het is eigenlijk onbegrijpelijk vanuit het punt van D66, ik zeg het erbij hoor, dat wij steeds meer bevoegdheden naar Brussel gaan gooien zonder dat bijvoorbeeld ook de Nederlandse bevolking daar iets over te zeggen heeft. Ten tijde van de Europese grondwet, toen hebben we met elkaar afgesproken, dat is zo fundamenteel, we gaan echt bevoegdheden gaan we in Nederland afstaan aan Brussel, dat leggen we de Nederlandse bevolking voor. Vervolgens heeft de Nederlandse bevolking zich uitgesproken en gezegd, dit gaat ons veel te hard, dit moeten we niet doen. En wat gaan ze nu doen? Via een achterdeur, met allerlei verdragen en allerlei bijeenkomsten, zoals zondag en woensdag ook weer, steeds maar stiekem heel veel bevoegdheden naar Europa doen. Maar ik blijf erbij, dat is niet dat is niet het aanpakken van het probleem. Nee, het probleem zit hem in de financiële sector en daar moeten we beginnen. Kijk, wij verschillen helder van mening. Maar ik vind dat prima, maar kijk nu naar de realiteit. Mensen kunnen stemmen voor het Europees Parlement. Dat is een democratisch orgaan. Mensen kunnen stemmen voor ons. Wat veranderd moet worden, is dat wij vandaag een brief van de minister van Financiën krijgen die zegt voor woensdag voor die eurotap is nodig dat vandaag vergadert eerst de eurogroep, dan zaterdag de ECOFIN, zaterdag de Raad Algemene Zaken, zondag de Europese Raad en zondag ook dan de staatshoofden en regeringsleiders van het eurogebied. Kijk, dat is geen democratie. Als je Europa van de mensen wil maken, als je mensen wil vertellen, aan de ene kant is er 2700 euro nodig om het overeind te halen, maar aan de andere kant verdienen we er jaarlijks 2000 euro per persoon bij. En is Nederland als exporteconomie een van de belangrijkstegenen die daarvan profiteert, dan kunnen we het en democratisch beter regelen en we kunnen er ook wat aan hebben. Nee, kijk, het grote probleem waar we nu echt aan moeten gaan beginnen zijn twee dingen. Kijk, Griekenland is een verhaal apart. Griekenland, die zit inmiddels zo diep in de schulden, dat krijgen ze never en nooit terugbetaald. Dat zeiden wij 15 maanden geleden al, van begin nou eens met het gedeeltelijk verlagen van de schulden en laat daar ook, maar vooral degene die schulden gegeven hebben, die leningen gegeven hebben, de banken, laat die daar ook voor meebetalen. Hebben ze toch ook gedaan? Nee, daar hebben ze helemaal niks aan gedaan. Het enige wat gedaan is, is eigenlijk, nee, er is nauwelijks iets gedaan. Het stelt echt helemaal niks voor. Wat ze gedaan hebben is een groot deel van die schulden eigenlijk overhevelen naar de overheden, dus naar de belastingbetaler. Die heeft het nu op een bordje gelegen. Okay, maar u zei Frankrijk, u zei Griekenland is een verhaal apart. Ja, dus dat moet allereerst beginnen. Ja, en twee, wat er gedaan moet worden, is dat we die financiële sector echt gaan aanpakken. We laten ons volledig gijzelen. Maar dat is even bij Griekenland. Want Griekenland spreekt heel erg tot de verbeelding. U zegt saneren, alles? Ja, nee, alles is natuurlijk onnodig. Je moet daar minstens 50-60% van de schulden moet je daar kwijtschelden. Ja. Anders ga je er nooit uitkomen. Alexander Pechtold, bent u het daarmee eens? De helft? Er zal een deel moeten worden dat het geld kost. Vanaf het begin. Dat zal een deel moeten zijn. Het IMF gaat dat begeleiden. 60% zegt Roemer. Ja, dat zou goed op uit kunnen komen. Wat veel belangrijker is, altijd dit soort leningen zijn teruggekomen, is dat de Grieken
hun economie hervormen. We hadden het over pensioenleeftijd. Wij praten erover. Zij hebben een effectieve pensioenleeftijd. Namelijk, als je gemiddeld kijkt wanneer gaat iedereen met pensioen. Ja. Die hoger ligt nu dan onze. Ze hebben de pensioenen gekort. Ze hebben de ambtenarensalarissen gekort. Ja. Ze hebben veel geprivatiseerd. Ze hebben vastgoedbelasting ingevoerd. Maar je moet wel oppassen dat je het land niet kapot maakt, waardoor iedere jongere, iedereen die wat kan, de boel ontvlucht. Ja, dit vind ik nou wel heel mooi praten. Dit is nou precies wat ik 15 maanden geleden in de Kamer gezegd heb. Als wij alleen maar geld blijven pompen naar Griekenland, dan betekent dat gewoon dat ze daar kil en nog harder moeten gaan bezuinigen. Ik ben in Athene geweest. Ik heb gezien hoeveel midden- en kleinbedrijven per week failliet gingen. Nou, als je dan zegt, er moet geïnvesteerd worden in de reële economie in Griekenland, daarvoor moet je nou juist de financiële sector echt gaan aanpakken. Saskia, even Saskia erbij betrekken, want ik zie je geïnteresseerd kijken. Ja, maar, natuurlijk. Heeft Roemer gelijk? Hij is ook in Athene geweest. Nou, dat heb ik zelf ook gezien, dat het zo is dat de mensen, zeg maar, de middenstand het heel erg moeilijk heeft en dat je ziet dat die hele economie tot stilstand is gekomen. Mensen geven niets meer uit, winkels moeten sluiten, restaurants moeten sluiten. En langzaam zie je het land waar het nog geld werd verdiend, dat gewoon niet meer verdiend wordt. Dus dat daar de oplossing niet zit. Dus maar een enorme economische krimp in Griekenland, die komen ze gewoon nooit meer uit. Maar Griekenland jij hoort nu twee Nederlandse politici, jij reist door heel Europa. Nou, wat mij opvalt is dat het zo ontzettend over die eurocommissaris gaat. Ik denk, er waren altijd al afspraken over controles. We hadden een stabiliteitspact. Daar hield niemand zich aan. Juist. Frankrijk, een van de grote landen. Maar waarom zou het met een eurocommissaris ineens wel goed gaan? Dat is mijn vraag. En krijg je dan niet ook weer een compromispersoon die misschien niet hard optreedt? Liever niet. En mag ik misschien even heel onnuchterend werken? In Nederland praten we heel erg over de eurocommissaris. Maar in Frankrijk is het helemaal geen optie. Ik hoorde wel dat Sarkozy een of andere enthousiaste reactie had gegeven. Ja, Rutte was helemaal opgetogen naar huis gekomen. En ik sprak daarna, de dag erna, een aantal economen die zeiden, eurocommissaris, daar gaat Sarkozy echt nooit achter staan. Natuurlijk niet. Hij zal zich nooit door iemand laten controleren. Maar dat betekent dus dat Rutte dan gewichtig thuis komt en zegt, nou, ik denk dat Sarkozy op zijn manier met zijn charmes heus wel positief zal hebben gereageerd. Daar zal niet over gelogen worden. Maar het gaat niet werken. Maar de werkelijkheid is, op het moment dat dat plan op tafel ligt, zal Sarkozy daar werkelijk voor gaan staan. Dat vraag ik me af en ik ben niet de enige. Het is heel goed dat als dat Griekenland nou eens een keer echt knalt, kapot gaat. Ik bedoel, dat we een hele andere kant op moeten. Ik heb het idee dat we gewoon op de verkeerde weg zijn. Ik bedoel, we hebben het over een economische crisis en met Sinterklaas. Ik zie kinderen alleen maar met 80 cadeaus van. Maar dat is toch het probleem? Het probleem is toch dat wij hier in Nederland denken, alles over geld gaat. Het gaat alleen maar over geld. Jullie hebben het alleen maar over boekhouding. Terwijl al die boze mensen, daar luister je niet naar volgens mij. Jawel, want het gaat over hun pensioenen. Het gaat over hun spaargeld. Het feit dat China nu naar Europa kijkt, het is toch gewoon gejat door de banken? Of ben ik nou gek? Nee. Het feit dat China nu naar Europa kijkt en zegt, wij willen, staat, ja, moedig hem maar aan, maar hij kan het heel goed zelf, hoor. Een verbond gesloten aan die kant. Ja, dat is er al. Ja, ik dacht twee van die grote kerels tegenover. Ja, maar Roemer kan het heel goed zelf. Het feit dat China nu naar ons kijkt. Mm-hmm. Het zijn wel hier 450 miljoen consumenten. De Chinese economie. Maar dan heb je het weer over consumenten, over geld. Dat zijn die boze mensen. Andere waardes. Is ook belangrijk. Het gaat niet, jullie hebben allemaal over geld, over geld, over geld. Zeg, maar we moeten gewoon wel elkaar beseffen. Want je hebt vroeger was Sinterklaas een heel ander feest dan cadeaus krijgen. En die waardes, die zijn we kwijt. En daar moeten we het eens een keer over hebben. Over de waarde van wat Sinterklaas En de groene schuld. Ik voorstelling aankomen. En de groene schuld die we hebben. Dat vind ik echt. Ik bedoel, je kletst over de verkeerde waardes. Ja, maar de economie moet toch wel gewoon draaien. Jij wil aan het eind van de maand ook. Waar we behoorlijk last van hebben, is dat we ons enorm laten gijzelen door die hele financiële sector. Want iedereen is het op een gegeven moment, lijkt het erover eens dat, dat banken, dat er bijvoorbeeld dat die veel meer reservebuffers moeten hebben. IMF heeft het dan van grote bedragen. Dat moet dan in Europese banken 200 miljard zijn. Dan denkt iedereen van, nou, dat gaat wat worden. Dan zie je die bankenlobby op gang komen. Het is al 100 miljard. En dan hoor ik vandaag al de geruchten, het wordt er maar 80 miljard. Ik denk van, daar slagen ze er weer in. Elke keer als er een voorstel gaat komen om die sector nou eens aan te pakken en te zorgen dat ze niet met ons geld en met allemans geld gaan zitten te gokken. Elke keer lukt het ze in Brussel, in Den Haag, om politici voor een karretje te spannen en te zeggen van daar moet het niet over gaan. Ja. Bonussen, ze vliegen weer door de lucht heen. Ze zijn er nooit zoveel geweest, nog meer dan voor 2008. Mag ik nog even naar een punt wat natuurlijk toch aan de orde komt, namelijk een aanzienlijke verruiming van het noodfonds. Hè. Dus meer miljarden van de belastingbetaler in het noodfonds. Zegt u tegen Rutte, doe maar? Ja.
En waarom? Zegt u tegen Rutte, doe maar? Absoluut niet, want het heeft geen enkele zin. Er wordt zelfs gesproken over zo'n 2000 miljard. Dan zie je gelijk wat er gaat gebeuren. Je ziet gelijk dat Frankrijk, die dat dus nooit kan betalen allemaal, dat daar, zoals het dan weer heet, die triple 1 naar beneden gaat. Frankrijk moet meer rentes gaan betalen. Je ziet dat ze elke constructie die ze bedenken. Ik zag de hele week al beleggers op televisie zeggen, ja, daar kunnen ze echt mee komen. Maar dat herstelt het vertrouwen echt niet. Dus het wordt helemaal niks. Ja, zeker. Europa zijn we mee begonnen. Het begon met de veiligheid. We zijn nu met één economie, een munt. En wat we af moeten maken is dat de politiek afrekenbaar is. Dat is het nu niet. Dat zijn die 5 toppen die ik noemde in 2 dagen tijd. Maar dat betekent ook dat wij hier in Nederland geen grip hebben. Wat moet gebeuren is dat we in Europa zorgen dat het afrekenbaar is. En dat we tegen diegenen die kwaad willen met onze economie kunnen laten zien, ja, pak je een van onze economieën aan, zoals Griekenland of maar Italië. Maar hoeveel meer mogen wij dan in het noodfonds? Wij als Nederland geven aan het noodfonds. Ja. Hoeveel nee, wij meer? Geven hoeveel niet. Meer? Dat is wat er nodig zal zijn om de boel. Om dus alles wat nodig is, moeten we geven. Garantiestelling gaat het over. Er gaat om garantiestellingen. Het is niet alleen geven, het is garantiestellingen. Op een gegeven moment wordt er een beroep op gedaan op die garantie. Ja, natuurlijk. Ja. Maar er zijn ook speculanten die slecht willen. Ik vond wat dat betreft Merkel gisteren voor het eerst eens even flink weer op de Europese agenda laten zien waarom we het doen. We hebben hier met 450 miljoen mensen dadelijk grote kansen tegenover China, tegenover Brazilië. Ik was in de Antillen. Daar is nu olie gevonden. Dat wordt een wereldeconomie waar een middenklasse gaat opstaan. Daar kunnen wij op dit continent aan verdienen. Nederland heeft daar ook altijd aan verdiend. We moeten hervormen, we moeten die economie afmaken en we moeten een politiek goed legitimeren. Het enige wat mensen nu zien is dat er maar miljarden en miljarden en miljarden niet naar Griekenland gaan, niet naar Frankrijk of Duitsland gaan. Die gaan rechtstreeks naar de banken. Nederland heeft het ermee gehad. Heel veel mensen hebben het ermee gehad. Maar en die zullen hun krachten eindelijk eens moeten gaan bundelen. We zijn niet voor niks gestart met 1voor alle.nl. Laten we daar vooral naartoe gaan. maar laten we dat. Omdat het nou eens een keer afgelopen moet zijn dat we ons laten gijzelen door mensen die voortdurend de beste lobby. Maar laten we dat. Laten de angst niet regeren. Laten we het doen vanuit de kansen. Nederland heeft altijd verdiend aan dit soort verandering.